Samen laten zien dat de hopstokkers weer springlerend zijn, dat we ons de steek weer opzetten. We kunnen dat. Eerst een aftreden. Oh, dat vinden we natuurlijk allemaal heel erg. Want wat heeft er het chic gedaan natuurlijk. Wat was het geweldig. Even kort een woordje. Wie heeft ze het zelf gevonden? Ja mensen, ik heb een super zo'n seizoen gehad. Ik heb er vandaag afgesloten wie dat ik dat ook begonnen ben. Op de 11e van de 11e in Maastricht. Ik heb ervan genoten samen met alle verenigingen hier in Zwaarmee. En ik hoop dat de nieuwe moeder er net zo van kan genieten als ze dit heeft gedaan heeft. Het liek wel een soap. Nee, de Mulders die haaien zich niet in regels. Het zit hier bij hun in de familie. Hier is terug de nieuwe Mulder. Mulder Joop Teels. Dat is er vanaf. Hè? Een koppenstraf voor zijn brandbegoos. Zo'n, dat hier toch weer van alles wat carnaval viert staat. Dat doet me goed. Ik heb altijd zelf met de carnaval metgedaan. Nog even, dat hebben ze juist gezegd, 25 jaar met de Joekskapel metgelopen. En nu, in het jubileumjaar, mogen ze dan de Mulder nemen. Zo'n ze daarvan nog is, dat ze de eerste bus van dit seizoen. En dat is toen ook als enigste van al die andere verenigingen die rond de Megeer staan, een eigen gans seizoen hebben. Want al die anderen hebben een gebroken seizoen. Je moest toch maar de hele zomer weer wachten, wat moeten we met de rest doen? Dus daarom vind ik dit zo'n. En nog een keer, het vorig jaar vroeg me alleen, wilt u dat weer? Ik zeg nee. Zeg, als ik Mulder weer, dan doe ik dat alleen in het jubileumjaar. En dan maar hopen dat ze het jaar erna terugkomen. En ze zijn gekomen. Jongens, bedankt. En samen maken we er een schone carnaval van en dan beginnen we vanavond met. Prins, Luc de derde even naar voren vragen. Dat deed ik even het onderscheiden. Want ja, dat is toch een beetje kader per bord zo, hè. Nou, de Meulensteen van 2016 is het dan, hè. Maar hier komt er voor dich. De Meulensteen onder de 3 dubbele 9 klap. Ja. De Meulensteen, dat hebben ze nu, maar er hoort natuurlijk nog bij. De enige echte Muldersmedaille met die eigen naam erop. En daar wil ik dich nu even om. Tjie, kaart 4 minuten nu, dan gelijk al onderscheiden wie in de grote minst. Dat is echt niet te geloven, hè. Chic. Ja. Het is wel de bedoeling dat ze de geer van Lut staan. Nou, daar hangen we wel recht. Kijk, dat is nu het voordeel van een iets grotere Mulder. De meulen in gang zetten. En ook die is gans nu opgezet, opgeknapt. Kijk eens wat er blinkt, kijk eens wat er schoon is. Is dit trouwens al ingezegend? Oh, die hang is alles. Goed water. Voor dat hangt het water getapt, het kan misschien even een klein stukje gespeeld werden, even een kort stukje. Oh, het hoort al niet meer, de halve liter water komt er al in. Nou, daar kan niets meer met fout gaan. Dank u wel. Wat is dat? Nou, ik zou zeggen, zit de vaste lof in je zwamen in gang. Laat die meulen draaien en laat die draaien toe, dat is gewoon zich.
En gaan we kijken of dat ook goed omgaat. Haha, daar gaat er! Ja, allereerst van harte proficiat met de jubileumnolder. Stel je eens even voor. Ja, ik ben Joop Tegels, geboren in Azerooi. Toen nog gemeente Mesneel. Getrouwd met Marlies, al bijna 40 jaar. We wonen 30 jaar, meer dan 30 jaar in Zwamen. 3 kinderen, 3 achterkleinkinderen en een 40 opkomst. Oké. Het dan toch wel een beetje om als jubileumnolder. Ja, door doorheen mogen trekken dit seizoen. Nou, dat is natuurlijk super. En ik heb jullie al gezegd van, ze hebben me het vorig jaar al gevraagd. Dat eigenlijk alleen maar doen als het jubileum is, want dat is een extra cachet. Dan wil ze dat toch met veel meer plezier nog doen. Gelukkig. Nu weet ik niet zeker, hebben de Mulders ook een motto of een spreuk dit jaar? Nee, het motto, of de spreuk, het Mulder niet, dat hebben we in Zwamen allemaal niet verdoen. Het samen met één motto. En dit jaar heet het, vuur gewoon wie op. Oké. Schoenen vastlopen. Dankjewel. Ik stel voor, loop er eens heer en ga eens kijken wat ze dich te vertellen hebben. Heb ze me omgeboord hier? Ja, ik moet ik toch nog aan trekken. Ja? Vergeet er aan. Goed. Ik had een goede idee gegeven, ja. Wie? Oh, de blindganger. Spanning. Een lotje roddel. Ja, veilig hè? Daar komt ie. Hij is dat gewend hè? Dat zijn vermen. Ik heb een afspraak. Nog 2 en dan zit je ervan verlos. Ah, kijk.